Dames en heren, welkom bij Onder Vier Ogen. En vandaag heb ik te gast aan tafel Bart Veldpaus. Man met veel gezichten. Vader, oom, broer. Maar je bent ook sociaal-psychiatrisch verpleger bij het Vincent van Gogh. Maar in verre ben je vooral bekend voor al het werk wat jij verzet voor de stichting Helpende Handen, denk ik. Ja, zeg ik dat goed? Ja. Bart, we kennen jou als iemand met een groot gevoel voor maatschappelijke verantwoordelijkheid. Waar komen jouw idealen eigenlijk vandaan? Ja, dat is gegroeid in de loop van de tijd. Toen wij kinderen kregen, dat is eigenlijk onze grote opslag geworden. Toen kwamen wij is Marijke en ik. Hè, okay. Marijke ook bekend hier. Ja. Toen kwamen we in contact met de vrije school. De vrije school, dat is hier in verre onbekend, maar dat was voor ons een hele inspiratiebron. Ja. Wij vonden daar het onderwijs wat wij onze kinderen wilden geven. Veel mensen vergissen zich overigens in het woordje vrij, dat veel mensen denken dat dat te maken heeft met laissez-faire. Maar dat staat eigenlijk vrij van ministeriële eisen. Zij willen eigenlijk dat het ministerie zich zo weinig mogelijk bemoeit met de invulling van het onderwijs. En in Boxmeer hebben wij de kinderen naar school gedaan. Was voor ons een grote keuze ook wel omdat we de kinderen ook wel overdag buiten Maar dan heb je het over de periode dat je kinderen net had, hè? Ja. Maar daarvoor is het toen niet begonnen, want de flower power is volgens mij voor jou een belangrijke tijd geweest, voor jullie. Of ik toen al zo'n idealen had als nu, dat weet ik niet. Maar de flower power tijd is voor ons een fantastische tijd geweest. Een grote omwenteling. We hebben ons daar helemaal in ondergedompeld. Echt heel mooie, hele fijne tijd geweest. Beschrijf dat eens, hoe zag dat eruit dan? Ja, want ik ben van na de flower power. Ja, weet je, mijn vader en moeder die waren toch wel wat streng in hoe ik daaruit moest zien. Mijn vader was eigenlijk wiskundeleraar hier in Venray. Ja. Had natuurlijk wel een gezicht en vond dat ik er ook uit moest zien zoals hij eruit zag. En hoe was dat werkte in die tijd. Ja, mooi strak broekje, mooie korte haartjes, zo in die trant. En ik was echt toch wel een flower power kind, dus daar hebben we ook wel heel wat moeilijkheden mee gehad toen ik lange haren kreeg en een spijkerbroek aantrok en naar Pinkpop ging en zo. Hè. Maar lange haren, nog een stuk langer dan wat je nu hebt? Ja, dat mag je zeggen. Maar je zit nog goed in de haren, Bart. Ja. Ik denk dat veel mensen ons nog wel kennen, want Marijke was kleuterlijster. Ik was verder niet zo heel bekend, maar veel kinderen kenden mij van die tijd, omdat mijn vader wiskundeleraar was. Ja. En ik had toen ik trouwde, had ik echt hele lange haren, zo'n krullenkop. Ja. Zou die tijd nog eens terug mogen komen van je? Ach, nee, wat geweest is geweest. Het was een fantastische tijd en ik merk ook dat heel veel van die waarden toch af en toe alweer opbloeien. Ja. Maar dat was goed toen. Ik geloof niet dat het weer terug moet komen. Er zijn nu hele andere dingen, hele mooie dingen aan de gang en die moeten we ook koesteren, denk ik. Hier in verre heb je jouw vrouw leren kennen. Ja. Hoe oud was je toen? 14 geloof ik, of 15. 14, dat is wel heel jong. Ik 15 was en Marijke 14. En nog altijd samen? En nog altijd samen. En nog altijd dolgelukkig? En nog altijd dolgelukkig. Want inderdaad, heel veel mensen die kennen jou en Marijke eigenlijk als een eenheid. Maak toch even het stapje richting de Helpende Handen. Kun je eens heel kort uitleggen wat het is, de Helpende Handen? Helpende Handen is een project in India. In het Tamil heet het dan Udhavam Karangal, dus zo staat het ook af en toe in de krant. En Steven Vidyakar, dat is een jongen die zelf opgegroeid is in de krottenwijken van Chennai, grote stad in Zuidoost-India. Ja. En die wilde heel graag iets gaan doen. Die ontmoette een wat rijkere meneer, daar mocht hij van gaan studeren. Hij had het geluk dat hij intelligent was. Heeft een social workers opleiding gedaan en is in de jaren eind 70 is hij bij moeder Teresa terechtgekomen in Calcutta. Een bekende mevrouw, denk ik. En daar heeft hij in jaren 5 gewerkt en toen was zijn grote droom, ik ga terug naar de stad waar ik opgegroeid ben en ik wil daar zelf beginnen. Overigens wilde hij geen project beginnen, maar meer als begeleider, maatschappelijk werker zou je kunnen zeggen, in die krottenwijken mensen gaan ondersteunen. Ja. Want je hebt het over Chennai, hè? Dat is voor heel veel mensen hier een onbekende stad. Ja, het is het oude Madras is het. Ja. Het ligt een beetje ter hoogte van Sri Lanka in het zuidoosten, tropisch klimaat zuidoosten van India. Hoe groot is die stad om een beeld te kunnen vormen? Ik geloof dat er legaal zo'n 8 miljoen mensen wonen en in India zullen er heel veel illegale mensen. Ik geloof dat het in totaal iets van 13 of 14 miljoen mensen zijn. Ongelooflijk groot. Ja, giga, dat kun je niet voorstellen.
Steven Vidyakar, hij wordt ook papa Vidyakar genoemd. Hoe ben je met hem eigenlijk in contact gekomen? Want je spreekt daar heel bevlogen over. Waar heb je hem ontmoet? Ja. Nou, Marijke, om maar even een stapje terug te zetten. Marijke die had ooit de droom, wij willen naar India. Als we kinderen hebben, rond de 14, 15, dan gaan we naar India. We hadden wat geld gespaard en in die periode zijn we daar naartoe gegaan. En we waren erg begeesterd door India als land. We kenden het verder niet. 2 jaar later, daarna, zijn wij met z'n tweeën gegaan. En toen ontmoetten wij van tevoren meneer en mevrouw Van D. 2 toen bejaarde mensen waarvan hij niet meer mocht reizen omdat hij hartklachten had. En mijn zusje, Eni, die kende de familie van een zoon van het echtpaar. De familie Van D komt hier uit de omgeving? Nee, die komen uit Zandpoort bij Amsterdam, zeg maar. Okay, ja. En wij zouden niet naar dat project, maar die ouders die vroegen, God, zouden jullie niet eens 1 dag daar naartoe kunnen gaan om te kijken wat ze met het geld doen? Nou, dat hebben we met enige weerstand gedaan, want Chennai is geen stad waar je nou zomaar even naartoe gaat. Maar goed, we zijn er toch naartoe gegaan. Hebben daar vervolgens 5 dagen doorgebracht, zijn een dag naar Vidyakar gegaan. En dat contact was in eerste instantie niet heel prettig. Wij zaten daar, het was heel druk, mensen liepen in en uit. Hij kwam er af en toe bij zitten. En wij hadden zoiets van, nou, we geven het geld, we hadden wat geld meegekregen. Ja. En daar gaan we. En toen gebeurde er iets wonderlijks. Hij vertelde dan dat hij een paar weken later naar Nederland zou komen. En toen hadden we nog niet het digitale tijdperk. We hadden nog diarolletjes bij mij. Ik zeg, God, kan ik dan niet zorgen dat jij wat dia's hebt, zodat je kunt presenteren hier? En dat vond hij geweldig. En toen zijn we in de auto gestapt en toen veranderde hij. Het was alsof ik bij mijn broer in de auto stapte, zeg ik steeds maar. Wij zijn gaan praten en ik geloof dat we tot nu toe niet meer opgehouden zijn. Nee. Het blijft maar. Wat was er nou gebeurd? In die tijd dat wij er zaten, er bleek een mevrouw overleden te zijn. Die was in de rivier verdronken en dat geeft meteen een hele hoop hectiek. En de naam van zo'n project staat dan meteen op de helling. En vanaf dat moment, ja, dat project is het is een heel groot project, maar het is zo goed opgebouwd. Ja. Wat kun je heel kort vertellen wat hij daar precies doet? Ja. Het is je moet je voorstellen, het is een project waar nu op dit moment zo'n 2500 mensen verblijven, van 0 tot 100. Er worden weeskinderen opgevangen, weesvolwassenen en weesouderen. En dat zijn allemaal mensen met of een beperking, fysieke beperking, of een verstandelijke beperking, of met een psychiatrisch beeld. En vaak zie je ook nog meerdere diagnoses tegelijkertijd. En vaak ook nog somatische problematiek. Er zijn ook een 500 gezonde kinderen, weeskinderen. En daar heeft hij een opvanghuis voor gebouwd. En het mooie nu is dat hij steeds meer aan het zoeken is, hoe kun je nou, zo'n opvanghuis is natuurlijk goed voor mensen die geen thuis meer hebben, maar hoe kun je nou mensen die in de achterstandsbuurten wonen ook toch helpen zonder ze meteen naar zo'n tehuis te halen. Wat eigenlijk hier in Nederland op dit moment ook zo in is, om vooral in de thuissituatie mensen te verplegen. Want dat is waar jullie nu vooral op inzetten, op dat soort dat is een project dat we nu gaan starten. Okay. Dat is een heel mooie... Wij noemen het een mobile clinic. Het is een bus die ingericht gaat worden waar een huisarts meegaat en een paar verpleegkundigen. En dan gaan ze echt of de Grottewijken in of naar de dorpjes. Is te vergelijken met die bus die jullie ook al hebben gerealiseerd waar een school in gekomen is? Dat zou je kunnen zeggen. Het is natuurlijk gezondheidszorg, is natuurlijk wat anders dan onderwijs. Maar daar heeft SWS Bielerwansum destijds flink op ingezet. En dat gaat echt heel goed, dat project. Hè. Ja. Dat is echt een... Nou, wat je doet, hè? Nou weet ik dat sommige mensen dan zeggen, ach Bart, dat is toch een druppel op een gloeiende plaat. Ja. Wat vind je ervan als mensen dat zeggen? Ja, ik heb ooit eens gehoord, ik haal de dingen ook niet altijd uit mezelf, maar je kunt zeggen een druppel op een gloeiende plaat. Ik ga ervan uit dat het een druppel op een zaadje is. En weet je, ik las toevallig straks op een of andere meter dat er zo'n 7,2 miljard mensen op de wereld zijn. En waar hebben we het dan over? En ik geloof dat er zo'n 1 miljard mensen echt honger hebben. Ja, dan is dat, als je het zo zegt, een druppel op een gloeiende plaat. Maar als je het even vergelijkt naar het zou je moeder zijn of je kind, dan krijg je een heel ander plaatje. Ja. En als ik daar mensen op straat echt dood zie liggen gaan, dan dat kan niet in mijn beleving. Dus elk mens is in die zin begin van een grote verandering. Wanneer zijn jouw idealen voltooid? Is het eigenlijk ooit wel klaar misschien? Nee, ik denk dat ik op een gegeven moment, zal ik me terug moeten trekken omdat je oud wordt. Maar nee, de idealen en dat liggen niet alleen in India overigens hoor. Ik vind ook dat we hier natuurlijk onze idealen moeten verwezenlijken. We hadden het straks al over Fair Trade met Piet Kroft, die wil ik even noemen. Dat vind ik al een heel mooi initiatief wat er genomen is.
Nee, er ligt nog genoeg werk te doen. Genoeg werk. Nog genoeg werk. En wat is je grootste droom? Heb je die nog? Ja, weet je, ik word dadelijk voor de 3e keer opa. Dat vind ik al een godsgeschenk. Ik heb het met Marijke ontzettend goed, want dit soort dingen, zoals verhelpende handen, dat kun je echt niet alleen. Daar heb je het samen, dat moet je samen oppakken. Ja, als het voor mij over... Weet je, ik geef veel lezingen op middelbare en lagere scholen. En mijn grote droom is steeds los van geld brengen naar Vidiaka, want die moet zijn ding daar doen en het is zijn project en daar willen we verder ook geen invloed op oefenen. We hebben veel discussie, maar dat is zijn taak om dat daar te doen, dat is niet mijn taak. Ik probeer hier ook om mensen te vertellen dat wij hier in een heel rijk, mooi landje wonen. En dat het niet overal zoals hier is. Dat het op de wereld heel anders is. Ja. En dat probeer je maar uit te dragen op Peters Bandenschool. Hè. Daar Bijvoorbeeld, weet je alles van. Daar weet ik redelijk wat van. Ja. Dendron College, we zijn nu in Nijmegen. Ik weet over Dendron, en dat is misschien... Ik ken het verhaal, misschien mooi om af te sluiten. Je bent een paar keer met een groep jongeren, kinderen daar naartoe geweest. Ja. En die kids die hebben achteraf ook een bepaalde rol gespeeld. Wat is daar, kun je daar eens wat over vertellen? Ja, weet je, we hebben ze meegenomen nadat ik al heel wat jaren les had gegeven van hoe kunnen wij nou dat meer uitdragen voor jongeren. Nou, ik denk dat ik een redelijk goede presentatie kan geven, maar als die kinderen dat doen, die leeftijdsgenoten, dan komt er iets bij wat ik niet kan. Nou, ze gaan overal mee naartoe, naar Rotaries, naar Kiwanis, maar ook op school, bij hun op school. Morgen gaan we naar het Karel de Grote College, dat is de vrije school waar Sarah en Job voorheen gezeten hebben. En daar hebben we recent een dag presentaties gegeven en als je ziet wat daar gebeurt en hoe kinderen daar dan vervolgens ook weer op anticiperen, dat is, dat vind ik hartverscheurend om te zien, echt geweldig. En morgen gaan we daar, want ze hebben daar de WOW-dag, dat is Sint Maarten, dat is dat leren delen. Hè. Sint Maarten die soldaat die zijn mantel midden doorhakte en de ene helft hield en de andere helft aan de bedelaar gaf. Dat is eigenlijk het principe van, kijk, je hoeft niet alles af te geven aan anderen, maar delen, dat is natuurlijk iets heel belangrijks voor ons. Mooi. Dus wat dat betreft zou ik zeggen, laten we vooral leren delen. Goed. Je zei net hartverscheurend, maar ik denk ook dat je vooral hartverwarmend Hartverwarmend bedoel ik dat. Laten we daarmee eindigen. Bart, mag ik jou heel hartelijk bedanken. Graag gedaan. Dames en heren, mag ik u ook bedanken voor het kijken naar Onder Vier Ogen en volgende maand zijn we weer terug. Dank u wel, tot ziens.